en boten reist morgen af naar Zuid-Afrika. Gevolgen klimaatverandering kan invloed hebben op energiesector. En Wereldhandelsorganisatie sluit nieuw handelsverdrag. President Desiree Boutersen reist morgenochtend vroeg richting Zuid-Afrika. Hij zal Suriname vertegenwoordigen bij de uitvaartplechtigheden van Nelson Rolihlahla Mandela. Met het staatshoofd reizen mee First Lady Ingrid Boutersen-Waldering en minister Winston Lakin van Buitenlandse Zaken. Nelson Mandela overleed op 5 december op 95-jarige leeftijd in zijn woning. Met het afreizen naar Zuid-Afrika wordt de ontmoeting met de Nigeriaanse rijstboeren tot nader order uitgesteld. Voor 10 december zal er een herdenkingsdienst zijn in het FNB-stadion in Johannesburg. Mandela wordt daarna opgebaard in het regeringscentrum in Pretoria in het 100 jaar oude Uniegebouw. Hij wordt op zondag 15 december begraven in het dorp waar hij opgroeide, Kunu, 650 kilometer ten zuiden van Pretoria. President Boutersen wordt over 3 dagen in Suriname terug verwacht. Klimaatverandering kan grote consequenties hebben voor de energiesector van Suriname. Hierop wees Daniel Latschman gisteren tijdens de presentatie van zijn onderzoek in opdracht van het ministerie van Natuurlijke Hulpbronnen over mogelijke energiescenario voor Suriname. Hij noemde enkele gevolgen hiervan. Je kan minder neerslag krijgen, wat een impact gaat hebben op je hydro-energie. Je kan juist meer neerslag krijgen. Je kan extreem weather events hebben, waardoor je nog meer blackouts kan krijgen. Je kan een verhoogde temperatuur krijgen, en dat is zo goed als zeker. Waardoor je thermal yield eigenlijk omlaag gaat. Je haalt minder uit je thermische centrales, omdat je omgevingstemperatuur hoger is. Latschman merkte op dat we af moeten van het systeem om bij een grotere vraag of behoefte aan energie de reeds bestaande plans uit te breiden. Hij noemt dat een end-of-pipe solution. We hebben een energiesysteem en we bouwen er elke keer een plan bij, of we breiden de EBS uit of we breiden die powerplant van staatsolie uit om maar te kunnen voldoen aan die vraag. Waardoor je dus eigenlijk het belang van het gevestigd systeem steeds groter maakt. Je ontkomt er bijna niet meer aan. Ja? Dat is een end-of-pipe solution. Dat die impact van klimaatverandering op de energiesector erg onzeker is. De conclusie die je dan kan trekken is het volgende. Je kan ongelimiteerd blijven investeren in energy availability. Je kan Cabalebo gaan bouwen en je unlock 850 megawatt. Maar waar je in principe niet aan hebt gewerkt, is je reliability. Toch? Er hoeft maar even weer een palmtak te vallen op die transmissielijn en je 850 megawatt valt zo weg. Behalve dat Latschman deze informatie gaf, adviseerde hij om de energiesector zoveel mogelijk te diversifiëren en niet slechts te investeren in één energietechnologie. Je moet een zo breed mogelijk portfolio hebben. Als je die resources hebt, investeer in hydro, investeer in offshore en energy, investeer in olie, investeer in thermal. Investeer in zonnepanelen. Ik las gisteren volgens mij dat IAM Gold zonnepanelen gaan doen. En ik hoorde vanmorgen dat er een overeenkomst is getekend voor biofuels. En dat zijn zeker goede signalen in die richting. Volgens Daniel Latschman is het noodzakelijk dat we overstappen op een gedecentraliseerd energiesysteem. De regering start in het jaar 2014, volgend jaar dus, met het opzetten van een haar industriepark. Dit verklaarde minister Raymond Sapoen van Handel en Industrie tegenover de STVS nieuwsredactie. U weet dus dat wij al tientallen jaren lang worstelen met de kwestie van ruimtelijke ordening in het kader van bedrijfsvestiging. En waarbij je dus weer grootschalige industriële activiteiten ontplooit. Je dus eigenlijk moet uitzien naar gebieden waarbij de entrepreneurs geen last ondervinden van die society en omgekeerd de samenleving ook geen last ondervindt van die industriële bedrijvigheid. We hebben dus nu een areaal van 100
zoveel hectare, een groot chatillon, drie gebroeders geïdentificeerd, dat dit jaar ook bouwrijp klaargemaakt zal worden dus voor industriële bedrijven. En dat zal zeker een unicum zijn in onze industriële geschiedenis, zeg maar. Met de verschillende ministeries en het kabinet van de president is er 2 jaar terug een haalbaarheidsstudie gedaan. Ook ligt er een masterplan klaar waaraan invulling moet worden gegeven, aldus de bewindsman. Op de vraag of de middelen zullen vrijkomen voor het opzetten van dit industriepark, zei minister Sapoen het volgende. Nou, wanneer u kijkt naar het aandeel van de 17 ministeries in het totaalbudget van de overheid, ziet u dus dat in die piramide het ministerie eigenlijk helemaal aan de top is, toch? Dat betekent aan de top het kleinste aandeel van het hele overheidsbudget. En je praat dus over 2014, een bedrag in de orde van 24, 25 miljoen SRD. En waar ik altijd heb gezegd dat eigenlijk dit ministerie het belangrijkste is in termen van verdiencapaciteit, in termen van exportverdiensten. En als je dus kijkt naar de begroting, dan is dat natuurlijk iets waarnaar we dringend moeten kijken. Vooral waar dus de regering grootste plannen ook heeft geantameerd in de richting van industriële ontwikkeling. En waar wordt dat opgezet? Groot Chatillon, in het paragebied. Dit industriepark zal ervoor zorgen dat bedrijven niet meer worden opgezet in woonwijken, waar ze burgers tot last zijn. De binnenlandbewoners zijn zich bewust van een verbetering in de medische zorg. Ze eisen dan ook dat de overheid voorziet in deze behoefte. In een 2-daagse trip van de medische zending en het ministerie van Volksgezondheid met als hoge gast minister Michael Blokland werden diverse medische diensten in het binnenland bezocht. De meeste inheemse dorpen in het zuiden van Suriname hebben te maken met reeds bekende klachten als slangenbeten. Maar ze raken ook geconfronteerd met nieuwe ziektes als hoge bloeddruk, diabetes en tuberculose. Zo ook het dorp te Kwamala Samutu. Gezondheidswerkers doen hun uiterste best, maar er zijn geen permanente artsen aanwezig. Maar ik moet eerlijk toegeven dat we hebben ook gemerkt dat in de afgelopen periode het werk wat de medicijnen hier heeft verricht heel erg belangrijk is. En zij hebben dus voorlichting gegeven in verband met malaria, in verband met het gebruiken van het water en dergelijke zaken. Het heeft wel geholpen. Transport naar de stad is moeilijk en duur. Vervoer bij spoedgevallen is ook niet gegarandeerd. Bewoners van Nieuw Aurora en omgeving ervaren dezelfde problemen. Hoofdkapitein Carlos Sampi wil graag een optimale gezondheidszorg. Ik noem ik dat alles aan eigen woord is om mankering, omdat eigenlijk in Abu Skondere, dat we want dat er ook toe, moest je vast in de poli, in de prisie naar binnenland. Dus maar eigenlijk voel je dat bij ons vast, als je in het dorp je regelt, dus dan want dat je ook bij ons bakken is. Je kan het als een jas of een biggie of zo, als je zo ook komt, maar biggie poli daar, eigenlijk want dat er moest je continuen. De hoofdpost van La Douane is nog steeds niet opgeleverd. Maar door middel van de leningsovereenkomst tussen Suriname en het Franse Agentschap voor Ontwikkeling is er een binnenhuis opgeleverd te Kwamala Samutu, een polykliniek te La Douane opgezet en een gezondheidscentrum te Pekinslee. Over het algemeen zijn de specialistische missies, die sinds ongeveer 2 jaar worden uitgevoerd, regelmatig naar vrijwel alle polyklinieken in het binnenland. En het vestigen van permanente artsen, wij zouden dat ook graag willen. Maar de beperking daarbij is van, zijn die artsen ter beschikking? 1. En zijn die faciliteiten er om die artsen permanent op die polies te laten wonen, in die dorpen te laten wonen? In sommige van de dorpen is het wel zo. De medische gebouwen zijn officieel overgedragen aan de medische zending Primary Healthcare. Verder roept de medische zending artsen op om zich dienstbaar te maken in het binnenland. Hoe kunt u ethisch, gebalanceerd, professioneel, privé en sociaal leven leiden en tegelijkertijd uw levensroeping vervullen
zonder uw waardigheid en dat van degene met wie u leeft en werkt uit het oog te verliezen? Deze vraag werd beantwoord tijdens een internationaal leiderschapsseminar genaamd Work, Calling and Human Dignity. Gisteren en vandaag werd in het Cultureel Centrum Suriname dit ontwikkelingsseminar gehouden door het Leger des Heils. De presentaties waren gebaseerd op filosofieën en principes uit het christendom. Sabrina Sobe, directeur van Kinderhuis Ramon, vertelt meer hierover. Het gaat erom dat de leiders getraind worden door internationale leiders. Een aantal van de mensen die in leiding gaan verzorgen zijn van het Leger des Heils en een paar niet. Het is 2 dagen, vandaag en morgen. En vandaag is het vanavond en morgen is het dan morgenochtend. Het gaat erom om leiders meer tools te geven om hun werk beter te kunnen doen. Voor zover ik weet, via het Leger des Heils, is dit de eerste keer. We hebben wel leiderschap trainingen gevolgd, meestal bij andere mensen en of door onze eigen leiders, maar door internationale leiders is dit de eerste keer. Ik wil zeggen, wanneer men ziet, want daarom, we konden het binnen huis houden en zeggen voor onze eigen leiders, maar we hebben het gewoon opengegooid en via een van onze bekende trainingsinstituut konden mensen zich inschrijven en gelukkig zijn een paar mensen ingeschreven, zodat het een brede draagvlak is, want het gaat erom om leiders te trainen, om hun werk beter te doen en dan ook vanuit Gods woord. Bakker University en Mustard Seed Foundation presenteerden deze cursus in samenwerking met het Leger des Heils Suriname. Deze cursus is al in 39 landen gehouden. De uitvoering van de districtsplannen die elk jaar worden ingediend verloopt zeer moeizaam omdat de financiële middelen niet altijd ter beschikking zijn. Deze mededeling deed Stanley Batterson, minister van regionale ontwikkeling. Elk jaar worden er districtsplannen ingediend. Maar als het geld niet komt in de districtsfondsen, dan kan er haast niets worden gedaan. Want niet is het ministerie van regionale ontwikkeling die middelen stort in districtsfonds. Het is nog niet zo ver bij een andere ministerie, we werken ernaar. En de DC die heeft die plannen en die gaat dan praten als vertegenwoordiger van de regering met de ministers. Ook als de juiste middelen ontbreken, lopen de planning en visie in de districten niet altijd naar wens. Volgens minister Batterson zal de staat in de komende periode beter hierop moeten instelen. Men wil werken, maar je moet het geld hebben. Maar dan ook, dat als je het niet hebt, moet je met de bevolking communiceren. En ze uitleggen wat de reden is. En wat je wel kan doen, moet je doen. Zodat de bevolking ziet van, wat er gedaan kan worden, wordt gedaan. Dit zijn de middelen. Tijdens de begrotingsbehandeling die binnenkort wordt gehouden, zal de minister meer aandacht hiervoor vragen. Ga nu het veld in en zet de opgedane kennis om in de praktijk. De boodschap van coördinator LVV Regio Oost, Paimon Wongsoe Kromo. Het district Nikeri mocht voor de 2e keer de training agro-ondernemerschap verzorgen. 26 personen zijn in een periode van 13 weken getraind. Gisteravond vond in dit district de uitreiking van de certificaten plaats. Guido van der Kooijen, coördinator LVV Regio West, benadrukte dat de landbouwsector opgetrokken kan worden door geschoolde ondernemers. Verder dient gewerkt te worden aan diversificatie, vandaar dat het curriculum zal worden aangepast. In 2014 zal in het district Nikeri nog een training agro-ondernemerschap worden gedraaid, dat meldt de voorlichtingsafdeling van LVV Regio West. Deze training is een landelijke training die reeds verzorgd is in alle 10 districten. Ruim 200 aspirant agrarische ondernemers namen hier aan deel. En Galerie De Kus houdt speciale designers nights. De eerste is gisteren 6 december gestart en de laatste zal zijn morgen 8 december. De Kus maakt zich sterk voor design en kunst uit Suriname.
Tijdens deze avonden worden de tuin van de gallery, die staat aan de Fred Derbystraat, gemaakt tot een designer's paradise. Aanwezigen tijdens deze avonden kunnen hier in een sfeervolle omgeving kennis maken met Surinaamse designers en hun werken. De sieradenontwerpers Warda Marika en Deborah Linga hebben voor deze bijeenkomst voor de kust een apart soort hals sieraad ontworpen. Ik maak een combinatie tussen kunst en design. Ik moet er ook van leven. En als ik van dat deel mag spreken, dan mag ik zeggen 2013 was voor mij top. Ik ben naar Guyana geweest, naar Frans-Guyana. We hebben de Fashion Week gehad, ook in Suriname. Dus fashion-wise, dus dat design met dat fashion gedeelte, voor mij is fantastisch geweest. Ik ga niet klagen. Ik zou zeggen 2014, je kan alleen maar beter gaan voor mij. Wat ik heel leuk vind van de kus is dat ze als designer promoten ze je. En daar hoef ik echt niks voor te doen. Ik heb echt een heel mooie samenwerking met de kus. Ik lever mijn sieraden, maar nadat ik mijn sieraden lever, hebben we ook, als er bijvoorbeeld activiteiten zijn, maakt ze promotie. Als ze promotie maakt, dan word ik erbij meegenomen. En als er bijvoorbeeld over die open avonden, als er iets georganiseerd moet worden, dan worden wij daarbij ook betrokken. En dat vind ik echt heel fijn. Tijdens de Designer Nights kunnen de aanwezigen genieten van 100% Surinaamse ontwerpen, waaronder kunst, meubels, sieraden, kleding, maar ook eten en drank. Dat hoort er zeker bij. En er is een persbericht binnengekomen in verband met het heengaan van Nelson Rolihlahla Mandela. Wordt op zaterdag 14 december, de vooravond van de begrafenis van deze grote wereldleider, een bijzondere herdenkingsbijeenkomst gehouden in het perscentrum van het kabinet van de president. Na hiertoe een verzoek vanuit de samenleving te hebben ontvangen, heeft president Boutersen aan de heer Henk Herrenberg, voorzitter van de Nationale Jubileumcommissie, gevraagd om deze herdenkingsbijeenkomst te organiseren. Op deze bijzondere avond wordt de samenleving in de gelegenheid gesteld haar medeleven te betuigen en tevens hulde te brengen aan Nelson Rolihlahla Mandela, Nobelprijswinnaar voor de vrede en de eerste zwarte president van Zuid-Afrika. Tot zover het buitenlands nieuws. Dit was mijn bijdrage in het journaal. Ik wens u een heel fijn weekend toe. En vooral veilig zijn met wat u doet. Goedenavond.